Nou, goeiemorgen. Goedemorgen. Is dit groep Fjouwer? Ja. Hoe is het met je? Goed. Mooi, mooi. En dan ben we nu ontkleermaatje voor de Frieske les. Ja. Leuk. Nou, we zullen even zien hoe het juf Dienke doet, juf. We zullen het leuk zo Ja. Sim salabim, Sim. Laag het heid. Elke dier is wie is mij het bos. Het is lekker koel. En overal met bjatten. Koelt altijd maar zo blauwen. Denkt Sim. Wat vond je van het verhaal vooral, ja? Leuk. Wel leuk, hè? Ja. Leuk. Ik En nou maakt je hem eigen bos, hè? Eén bij hem wordt 2 bij hem. Ja, is het miljet? Ja. Leuk verhaal, hè? Leuk, vrouw.